In Veulen was zondag van alles te beleven en te zien tijdens Veulens Historie Herleefd. Dit is een evenement dat iedere 5 jaar plaatsvindt met oude ambachten, muziek, hobby's, landbouwmachines en tractoren. De organisatie was op tijd klaar om de bezoekers te ontvangen. Ja, we waren vanmorgen op tijd opgestaan, dus we hadden alles op tijd klaar. En de mensen kwamen al om 7 uur kwamen de eerste al hun machines en plaats en de kramen klaarmaken. Het opzetten van zo'n groot evenement vergt veel voorbereiding. Ja, we hebben een volle week hard gewerkt eraan. We zijn natuurlijk een jaar van tevoren begonnen met de voorbereiding, iedere maand wat doen. En dan ieder had een taak en daar moest je dan voor zorgen. En op die manier tot de laatste week en dan iedere dag en dat dit nou tot week gemaakt. De bezoekers waren onder meer getuigen van vele demonstraties zoals roggenmaaien, dorsen en vlegelen, het persen van stro en olie, klompen maken, mandvlechten, ijzersmeden, houtsnijden, beeldhouwen, een schaapherder met kudde, schaapscheren en het spinnen van wol, breien en wassen. We staan hier vandaag uit te beelden wat vroeger, hoe ze dat deden met de was. Ja, echt op de ouderwetse manier, een schropmachine om de vlekken eruit te krijgen. Een ringapparaat. Ja. En dan de witte was werd dan te drogen gelegd op het gras. Dan werd er nog blauwsel over gegooid dat het ook echt mooi wit werd. En dan aan de wasdraad gehangen, dan kan het drogen. En hoe zijn jullie hier terechtgekomen? Wij wonen in het Veulen en eigenlijk bijna iedereen die hier in het Veulen woont, die doet mee. Ja. En dan krijgt iedereen een taak en vraagt, willen jullie dit doen? Prima. En dan ga je gewoon toevallig nu hierbij staan en alles uitbeelden zoals dat vroeger ging. Maar er waren niet alleen de demonstraties te zien. In diverse kramen werden hobby's uitgeoefend zoals kaarten en poppen maken, graveren en schilderen. Verder werden diverse verzamelingen van huishoudelijke apparaten, gereedschappen, oorlogsmaterialen en bedprentjes tentoongesteld. Ondanks de regen aan het begin van de middag is de organisatie tevreden. Nou, het weer is een factor natuurlijk, ja. En je probeert te rekening te houden met het weer, maar dit was schijnbaar niet voorspeld, maar toch gekomen. Maar ja, de mensen gaan toch niet naar binnen. We hebben natuurlijk wel wat ruimte dat de mensen naar binnen kunnen. En ja, daar gaan ze, het was net wel eventjes drukker, maar je kunt merken dat de mensen toch naar buiten komen. Ze vinden, buiten is veel te mooi, dus het trekt toch. En ook de bezoekers genoten. Ja, een gezellig dagje uit met de kleinkinderen. Gezellig. Hoe zijn jullie hier terechtgekomen? Wij wonen hier aan de Veulensweg en de kleinkinderen komen uit België en uit Gorinchem. We zijn vrijdag getrouwd, zijn de kinderen hier gebleven en dus een dagje uit. Ja, we wonen hier op het Veulen, dus dan moet toch gaan kijken of niet.